Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Goeie, het is 20 oktober. Dit is Bient Sport vanuit uw eigen café. Aan tafel ooit Heerenveen-trainer Gert-Jan Verbeek. Cambuur all-time clubtopscorer Jan Bruin. De onvierder van Sportclub Heerenveen Marten de Roon. En voetbalcommentator Theo Reitsma. En de voetbalclub die krijgt precies in het middenluid tussen Heerenveen en Ljouwert. Dat is vanzelfs GAVC uit Grauw. En een aardig detail, die club bestaat van de helft uit Heerenveen supporters. En die andere helft die is van Cambuur. En de voetballers van GVC zitten hier al hier in de studio. Welkom jongens. Even op een beeld te krijgen. Waar ben je al van Cambuur? Hey! En waar ben je van Heerenveen? Yeah! Zo, ongeveer 50-50. En dan krijg je al hier de oranje koeken onbeen terug bakkerij Tijen de Boer van Wergen. En die zit hier speciale oranje koeken in de kleuren van de derby. Cambuur en Heerenveen. Jongens, hoe zit het met de kriebels, de derby kriebels? Heb je hem al een beetje last van? Ja. Marten? Nou, zou je er geen last van willen hebben? Je wordt overspoeld met vragen en ja, opmerkingen eigenlijk door mensen die je tegenkomt, door mensen die naast je in de Albert Heijn staan. Welke vragen krijg je al hier? Nou ja, het gaat eigenlijk, het zijn niet eens vragen, het zijn gewoon opmerkingen van als je zondag maar wint. En, dus meer een eis? Ja, de mensen verwachten niks anders. Dit is de wedstrijd van het jaar. En, ja, je moet winnen, zeker thuis. En zeker na vorig jaar daaruit niet zo goed gepresteerd te hebben, verwachten ze een overwinning. Ja, Gert-Jan, lid we beide ploegen in Hoemekoor zitten. Waar is eigenlijk beter? Nou, ik vind dat het twee clubs zijn met een eigen identiteit, ook qua voetbal. Ik vind dat Cambuur op dit moment echt in de flow zit. Spelen heel leuk, een beetje speels, heel creatief. En ik vind dat Heerenveen zijn kwaliteit is dat ze met elkaar heel hard werken om de organisatie goed overeind te houden. Dat ze ook een echt team zijn, hè, dat ze elkaar goed aanvullen en dat ze geen rare dingen doen. Hè, maar ze krijgen eigenlijk weinig goals tegen. En ze schoppen er toch iedere wedstrijd 1 of 2 in. En dat is ook een kwaliteit. Is het dan 50-50? Ja, twee andere speelstellen die aan elkaar gewaagd zijn. Dat zie je op de stand op de ranglijst. Cambuur staat dan op dit moment nog wel boven Heerenveen. Maar het scheelt geloof ik 1 punt. Dus het is net niks. Nee. Theo, beide ploegen echt aan elkaar gewaagd? Ja, natuurlijk omdat het gewoon een wedstrijd is tussen twee ploegen die ook rivaliteit kennen. Dus je weet nooit van tevoren hoe dat opgaat. En ik vind het een prachtig verhaal, zoals Gert-Jan dat vertelt van... ja, maar deze ploeg speelt zo en deze ploeg speelt zo. Maar er spelen andere dingen een rol mee. En ik hoop altijd maar dat dat in het veld ook werkelijk gebeurt. En welke, dat is het publiek onder andere? Dat emotionele wat hij zegt. Dat als een speler daar niet meer door geraakt wordt ook... ja, dan is er iets fout aan die speler. Dus dat voegt iets toe aan die wedstrijd. En dan weet je nooit hoe dat werkelijk gaat lopen. Dus ja, en zeker in Friesland leeft dat. Ja, Jan, hoe is het in Ljouwert bij Cambuur? Doe als assistent van de Ljouwerters. Het is de wedstrijd van het Ierhaast. Ja, het is een wedstrijd op zich. Hè. Dus het is een bijzondere wedstrijd. Ik denk dat afhankelijk is van wat gebeurt er in zo'n wedstrijd. Er komen natuurlijk emoties bij kijken, het publiek, wat er nog meer achter gaat staan. Ook voor die spelers. Je doet minimaal 100% je best, maar je zult nog een schepje erbovenop moeten doen. Dat geldt voor beide ploegen, denk ik. Dus denk ik dat we een hele mooie wedstrijd kunnen verwachten. Ja. En we weten het nog voordat dat wist ook natuurlijk nog. Hè? Vorig jaar 2-1 winst. Ja. Zullen we er nog even naar kijken? Voor Jan even de ogen dicht, om even weer een beetje in de sfeer te komen. Niet te geloven zoals hij die bal uit de lucht oppakt in die hoek staat. Niet te geloven. Wat een weergaloos doelpunt. Dit is een goed stel hoor. Goed. Oh, wat een goal! Wat een goal! Wat een schitterend doelpunt. Jongen, wat een doelpunt. Ja, de beelden natuurlijk van vorig jaar. We hadden het commentaar een beetje gestolen van het EK. Van het EK 88. Wat zei je daar nou te doen? Ja, wat gebeurt hier nou? Ja. Maar heeft u überhaupt 1 keer verslag gedaan van de Friese derby? Ja, ik zal het ongetwijfeld wel eens gedaan hebben, maar het schiet me niet te binnen. Nee.
Ik weet het niet. Wat maakt deze wedstrijd zo speciaal? Nou, dat komt natuurlijk door al die gebeurtenissen van vorig jaar. Je ziet nu ook, ik zag gisteren een reportage bij Studio Sport. Heel Nederland bemoeit zich nou ineens met deze wedstrijd tussen Heerenveen en Cambuur. En dan denk ik, ja, ho, dat is toch wel speciaal iets voor hier. Maar dit gebied heeft deze emotie rondom deze wedstrijd. En dan wordt erbij gehaald dat die Lodewijk eens een keertje weggestuurd is daar door supporters en dergelijke. Ja, hij is ook gekaapt door Heerenveen, zeg ik altijd maar. Hè. Hij was er nog niet eens een seizoen en toen was Heerenveen al bezig om hem weg te halen bij Cambuur. Dus daar kan je ook wel boos over worden. Maar ja, die emotie die komt daar natuurlijk bij. En, ja, dat het sportief natuurlijk heel goed is. Maar zowel Cambuur als Heerenveen. Ze doen allebei mee. Ja, want Gert-Jan doet denk zelf dat beide ploegen misschien wel geen kennen voor play-offs Europees voetbal. Ja, ik vind als je kijkt naar de competitie tot nu toe, dan is zo tussen de 8 en 10 wedstrijden is er wel een redelijke afspiegeling van wat zijn de clubs die mee gaan doen in de subtop, wat zijn de ploegen die meedoen in de middenmoot en wat moet zich gaan zorgen maken om niet in de play-offs voor degradatie terecht te komen. Nou, die afscheiding is nu wel gedaan en daarin staan Cambuur en Heerenveen op een plaats waarbij je zegt van ja, de eerste 8 moet haalbaar zijn. Die doelstelling heeft Heerenveen. Cambuur spreekt zich nog niet zo heel erg uit over de eerste 8, maar ja, als je kijkt... Maar misschien nou, Asen Jan? Spreekt die eens uit, eerste 8 Cambuur? Ja, na die voorbereiding had ik zelf gelijk het gevoel van wij gaan inderdaad een heel mooi seizoen tegemoet. En je bent natuurlijk altijd afhankelijk van hoe blijven de jongens fit. Tuurlijk, maar spreekt die eens uit? Nee, maar dat wat ik net zei. Dus en als je over een goed seizoen hebt, heb je het over een beter seizoen als vorig jaar. Nou, dan moet je mee gaan doen voor die Europese plaatsen. En ja, dat heb ik gezegd. Dat mag je eigenlijk niet zeggen, want je moet natuurlijk altijd heel bescheiden zijn. Waarom? En nou ja, omdat wij nog maar 2 jaar in de Eredivisie spelen, dus dan mag je dat nu niet hardop zeggen, maar dat is wel mijn gevoel. Daar ben ik het dus niet mee eens. Want ik vind als je een doelstelling moet voldoen aan een aantal criteria. En een van die criteria is dat die uitdagend moet zijn. Als die niet uitdagend is, ja, krijg je toch verslapping of mensen die op een gegeven moment niet meer gemotiveerd zijn. Ja, dus jullie kennen je groep. Hè, dus ik vind dat niet bij jou weg moet komen als assistent-trainer, maar ik vind dat het weg moet komen bij de directie en de trainer. Die moeten gewoon zeggen, wij hebben dusdanige kwaliteit dat wij bij de eerste 8 kunnen eindigen. En als je dat niet haalt, ja, dan word je erop afgerekend. Maar dan kun je ook evalueren en zeggen van nou, hoe moet het nou nog beter doen om volgend jaar wel bij de eerste 8 te eindigen. En als je hem wel haalt, dan heb je een mooie bevestiging dat je op de goede weg bent. Hè. Dus je moet je uitspreken. Kom Cambuur, kom op. Ja, maar ik denk wel dat het leeft bij de hele groep, bij de technische staf. We weten dat we goed bezig zijn. We weten dat we een fantastische groep hebben. En dus we hebben ook heel veel vertrouwen in onze eigen kwaliteit. Alleen, ja, je kijkt ook een beetje naar het verleden. In het verleden hebben we nog nooit langer dan 2 jaar in de Eredivisie gespeeld. Ik weet wel, je hebt te maken met nu. En we hebben alle vertrouwen. Alleen, je bent nog wat voorzichtig. En je bent ook een Fries, hè? Je bent ook een Noorderling. En die hebben niet te veel bravoure, denk ik. Dus je moet... Het is wel leuk dat het andersom is. Hè. In mijn tijd was Cambuur een bravoure. Die riepen altijd, we gaan voor de kampioenschap. En dan eindigen ze net onder Heerenveen, 17 of zo, of 16e. Ja. Ja, dan waren wij Fries kampioen. En dat vonden we wel heel wat in de eerste divisie. En nu is de bravoure weg. En dan doen ze het hartstikke goed in de Eredivisie. Toch zei het Henk de Jong Wolf van, en dat is even een stukje terug dan. Heerenveen speelt een beetje Cambuur voetbal. Wat bedoelt u er eigenlijk mooi? Nou, ze hebben een hele goede trainer gehaald, werd al aangegeven. En we hebben met die trainer gewerkt. Nou, die heeft dezelfde gedachte als wij over voetbal. En natuurlijk in details zijn natuurlijk wezenlijke verschillen hoe we op dit moment voetballen, Heerenveen en Cambuur. Maar ja, het is wel aanvallend. En, dus ik denk dat we ermee bedoeld hebben. Ja, snap je dat? Spelen jullie een beetje het Cambuur voetbal? Nou, wij spelen het voetbal wat Dwight Lodewegers wil spelen. En Dwight was vorig jaar trainer van Cambuur. En hij wil nu hetzelfde, of in ieder geval in die richting met ons gaan werken. Dus het is logisch dat de dingen overeenkomen. Alleen ik denk niet dat je kan noemen dat het Cambuur voetbal is, omdat ze nu zeg maar bijna 1,5 jaar dit voetbal spelen. Dus ik denk dat het een... Vorig jaar loerden jullie wat meer op de counter. Gingen jullie wat meer op de omschakeling loeren en nu is het meer dominant voetbal. Ja, Dwight heeft een iets andere gedachte over voetbal dan Marco van Basten. Alleen, ja, het is denk ik... Welke vind jij prettiger? Nou, ik vind het prettig als je wint. En wij hebben vorig jaar... ja, Tactisch sterk dit. Ja, wij hebben vorig jaar ontzettend veel gewonnen. En wij zijn op een punt na geen 4e geëindigd. Dus ja, we hebben een prachtig jaar gehad vorig jaar. En ik denk dat we ook de spelers hadden vorig jaar met Finn Bogerson en Van La Parra en Basikoglu die goed waren. Als ze ruimte hadden. En, ja, maar is die prestatie van vorig jaar te evenaren? Dat denk ik wel. Dit seizoen? Ja, zeker weten natuurlijk. Er zijn jongens weg. En iedereen denkt altijd van nou, het is weer moeilijk op te vangen. Maar ja, waarom niet? Er staan andere jongens op. Iedereen heeft het in Nederland op dit moment over Deli Sinkgraven.
Maar ik denk ook dat een Jordi Buijs en een Joost van Aken zich hartstikke goed manifesteren, zeg maar, in het hart van de defensie. Dus, ja. Kunnen we nou trouwens nog wat tactisch... komt er nog iets uit de Hege Hoed van het Dwight Lodewegers en van Henk de Jong? Ik bedoel, je zit dicht op het viewer. Wat voor tactische vondsten kunnen we nog verwachten? Henk de Jong die zei dat hij precies hetzelfde ging spelen als 2 weken geleden, heb ik gelezen. Tegen Dordrecht? Ja, en die had geen geheimen. Wij hebben achter de hekken getraind, dus ik zeg helemaal niks. Jij zegt helemaal niks? Nee, ik zeg helemaal niks over. Wat denk jij, Theo? Nou, spelers maken natuurlijk uit uiteindelijk hoe die wedstrijd verloopt. Ik vind het prachtig hoor. Trainers allemaal, die hebben allemaal een hoge muts opgezet. Want ja, dat zijn toch de mensen die het doen. Maar het zijn die spelers die het uitvoeren. En als een speler een goede dag heeft, dan kan hij een wedstrijd een draai geven. En ja, hij noemt nou een paar spelers die vorig jaar natuurlijk bij Heerenveen speelden. Zeker die Bilal, noem ik hem altijd maar, want dat is makkelijker. En die Finn Bogason. Dat waren natuurlijk mensen die enorm belangrijk waren voor jullie ploeg. Daarmee doe je de anderen niks tekort. Ja. Nou, en bij Cambuur, ja, ik ken ze eigenlijk zelfs onvoldoende. Want ja, ze komen net langs, hè, allemaal zo hier en daar is dan weer is die, dan weer is dat. En hoe dat klikt, dat is natuurlijk wel van belang. Ja. Zullen we even zien wat de trainers van Sezen? Ja. Dwight Lodewegers en Henk de Jong? En du wist dat Heerenveen heel goed in de omschakeling is. Hè? Ja. Dus je wordt druk zetten. Maar zie ben ik goed dat zij op eigen helft staan kennen en dan de bal veroveren. Dan ben ik heel snel eruit. Dus dat ze hem dan veroveren bij een Sinkgraven of de Roon. En dan heel snel die meesten voortzetten. Ja. Dus het is we moeten goed scherven. Het is meerdere systemen er ook. Ik denk dat het veel belangrijker is wat je zelf gaat doen. Waar je zelf goed in bent en waar je zelf weken, maanden mee bezig bent. Om dat proberen te etaleren. Dus meer op jezelf gericht dan op een tegenstander. Ja, maar hoe je het ook wendt of keren. Dit is allemaal waar wat ze zeggen. Maar nou scoor je in de 6e minuut. Dat gebeurt toch ook wel eens? Ook wel in de eerste minuut. Ook wel eens in de eerste minuut. Dan heb je toch al een heel andere wedstrijd. Of niet? Mee eens. Nou, zie je wel. Ja, zo makkelijk is dat. Nee, helemaal mee eens. Alleen, je gaat uit van een bepaalde visie, hoe je wil spelen. Maar sowieso de derby, kijk, er zit gewoon hartstikke veel op. En ik weet zeker dat het gaat stormen. Ik weet zeker dat Cambuur uit de startblokken wil komen als gekken. Maar dat willen wij. Dat verwachten jullie? Ja, maar dat willen wij ook. En, we kunnen het even checken aan de overkant van de tafel. Wij gaan altijd uit van eigen kracht. Hè? Dus ja, wij voetballen altijd hoe wij graag willen voetballen. En we kijken natuurlijk wel naar de zwaktes van de tegenstander. Maar ook de kracht van de tegenstander. Waar ligt de zwakte van Heerenveen? Nou, dat zal ik niet zeggen, maar dat zul je zondag wel zien. Ja, maar Heerenveen had wel een zwakte. Je weet het precies met de zwakte van... Zeker een zwakte zijn in het team. Ja. Oké, en waar leidt de zwakte van Cambuur? Ja, dat weten wij ook. Dat houden we nog even voor onszelf, inderdaad. Dat komt wel goed. Ja, we hebben er net al even aan gerefereerd. Dwight Lodewegers, hoe je het wenden of keren. Het bloot natuurlijk wel een hele vreemde wedstrijd, denk ik. Kan ik me zo vaststellen van hem. Sportief Sjoen, misschien was zijn grootste succes helle vorig jaar bij Cambuur. Dat mocht hij net ommaatje. Is dat überhaupt nog een issue? Van hemzelf? Nou, ik denk voor Dwight niet echt een issue, maar hij zal er wel aan herinnerd worden. En niet op een leuke manier. Hij had hier graag zijn karwei afgemaakt. En hij heeft met de allerbeste bedoelingen heeft hij op een gegeven moment de aanbieding van Heerenveen geaccepteerd. Omdat ja, hij had 1 jaar contract. Dus het was voor hem ook nog onzeker of überhaupt Cambuur met hem door wou. Natuurlijk waren er al wat signalen dat ze heel tevreden waren, denk ik. Maar uiteindelijk is hij vrij om een andere keuze te maken. En het is gewoon jammer dat er een aantal mensen zijn die zo blind van clubliefde zijn dat ze dat soort dingen doen. En die zijn ook gelukkig gestraft. En dan moet je er ook zand over strooien en zeggen van dit is een wedstrijd op zich. En Dwight is nu trainer van Heerenveen en Henk de Jong van Cambuur. Ja, nou van een beetje weer een pasconferentie. We hadden hem zelfs valline en dit wie het antwoord of het überhaupt nog een punt is voor Dwight Lodewegers. 0, speelt bij mij helemaal niet. Dat is het tijdperk van de dinosaurussen. Zo lang is dat geleden. Hè. Voetballen gaat de tijd hard. Het is wel gebeurd en dat is hartstikke jammer dat het gebeurd is. Maar aan de andere kant, ja, bij mij overheerst wel in dat jaar van... wat hebben we het hartstikke goed gedaan met z'n allen daar. Ja, hij zegt zelf dat het absoluut geen rol speelt. Ik geloof er helemaal niks van. Nee, maar het gaat er ook niet zozeer om of hij dat vindt. Het gaat er natuurlijk ook om of die aanhang dat ook werkelijk vindt. En dat kun je niet wegpoetsen. Er is natuurlijk iets gebeurd. Ik zei al eerder, hij is weggekaapt. Omdat Heerenveen slim is ingetreden in een
situatie en vond hem goed. Dwight Lodewegers was geen Mourinho of zo, of wat dan ook. Hij deed het goed bij Cambuur en Heerenveen had dat in de gaten. En bij Heerenveen waren dat de mensen, denk ik, die daar tegenwoordig weer erg belangrijk ook zijn, ook werkelijk bij de uitvoering. En die vonden dat Lodewegers dus moest komen. Nou, dat was toch op een lastig moment in de competitie toen Cambuur misschien nog niet dacht van hij gaat weg of we moeten snelheid maken voor het contract. Hij had wel zo'n toezegging toch ook voor het... Maar toch ik wel een beetje onderschatting toch? Een beetje onderschatting van de emoties. Ja, onderschatting van de emoties, ja. Dat denk ik wel. Want dat speelt hier nou eenmaal, dat kun je niet ontkennen. Nee. En dat vind ik ook helemaal niet aardig, niet erg hoor. Er mag wel reactie zijn, maar niet op deze manier natuurlijk. Dat is duidelijk. Ik bedoel, kijk, soms maak je keuzes die pijnlijk zijn zeg maar, voor een van de partijen. Nou ja, volgens mij is Heerenveen er blij mee geweest, de supporters hebben er ook verder niks aan gedaan. En dat Cambuur daar wat minder op reageert en misschien boos is, supporters, dat ze vinden dat ze dat niet kan maken. Prima. Maar dan kan je nooit op deze manier dan zeg maar een stadion binnenvallen of een man gaan aanvallen omdat hij een keuze maakt. Dus toch het Calimero-gevoel. Ja. Schijn eruit, die met de groter. Ja. Als Cambuur vind ik dat je als Cambuur supporter je echt laat kennen op die manier. Hè. Ja, natuurlijk. De reacties zijn natuurlijk flauwekul. Dat doe je niet. Nee. De uitbarsting. Maar dat het emoties oproept, vind ik op zich wel logisch. Maar dat is toch het mooie. Sport is bezieling, sport is emotie. Ja. Ja. Maar Gert-Jan, dan is het een echte Jereveen. Hij is de speler, hij is de assistent-trainer West, hij is de haartrainer West. Wellicht jeugdtrainer, wellicht in de tak of nog wel eens een keer vastzitter. Maar zo de oerstap mooitje kinderen naar Cambuur? Als assistent van Henk? Nou ja, wellicht dat Henk nog wel eens een keer een mooie club vindt. Zou dat ze wijze kinderen? Zou dat kennen? Nou, dat weet ik niet. Ik bedoel, hij is geen club. Stel je voor, Henk gaat naar een andere club aan het eind van dit seizoen. Ja. En ze komen bij die te lonen. Nou ja, ik vind Cambuur. Ik ben altijd met veel plezier naar Cambuur geweest. Ook in de tijd dat. Want op het moment dat ik assistent trainer was, speelde Cambuur veel in de Jupiler League. En ik mocht graag die clubs volgen om talenten te scouten. Dus ik zat heel vaak op vrijdagavond of op een andere avond zat ik in het Cambuurstadion. En het is altijd een hele prettige sfeer. Altijd werd ik daar prettig ontvangen. En, verleden keer tegen Dordt was ik er met Fox. Dan kon ik overal doorlopen zonder pasje. Iedereen groet je netjes. Dus daar zit helemaal geen oud zeer of haat en nijd of wat dan ook. Ik vind Cambuur een mooie club. En ik ben blij dat ze nu wederom in de Eredivisie spelen. Ik hoop dat ze nu langer volhouden als 2 jaar. Ja, maar als ze die ooit bellen, dan zou je toch net bij voorbaat nee? Ik zeg nooit bij voorbaat nee. Ja, dat is toch in zijn geval een heel ander verhaal. Hij is inmiddels niet meer alleen maar Heerenveener. Dat is geweest. Je hebt natuurlijk wel een gevoel voor Heerenveen. Maar je bent toch ook losgekomen. Je bent toch bij Feyenoord geweest, je bent bij AZ geweest. Ja, maar ik heb wel in totaal 25 jaar bij Heerenveen gezeten. Ja, maar je zit inmiddels meer in het vak van voetbaltrainer. Ja, daarom moet je daar ook wat anders naar kijken. Maar dat betekent wel op het moment dat Cambuur tegen Heerenveen speelt, dat ik op dit moment wel meer voor Heerenveen ben dan voor Cambuur. Ja. Maar Jan, want net als mij als voetballer, Doe koerst ooit, ja, de vuurste mal omkomt, Doe koerst ooit naar Heerenveen. Ja. Als voetballer. Ja. En toen zei de sto, nee, dat doe ik net. Nooit? Nee. Want dat had ik de kraai van, Doe soest ooit naar het Sios. En toen wist er toch wegeren terug ene F de Haan. Nou, oké. En toen zei de sto van, als ze me toen net hebben, dan kom ik nou echt net. Dat klopt toch? Ik ben wel een man van principes, maar ik moet wel zeggen, ik zit natuurlijk nu al heel lang bij Cambuur. En we maken er ook wel schrapjes over, maar ook zou ik 10 miljoen krijgen, zou ik nog niet overstappen naar Heerenveen. Dus dat is gewoon uit principe. Dat doe ik niet, dat doe je niet. En, dus jij was als coach betaald voetbal, je gaat op voor je licentie en dan op een gegeven moment komt er een plekje vrij bij Heerenveen. Niet. En je kan hoofdtrainer worden en dan zeg jij nee. Nou, ik spreek je over 10 jaar weer. Nou. Maar ja, er zijn principes. Er ben gewoon even hoe de beide trainers. Zet ze het koor. Dwight Lodewegers aan de ene kant en Henk de Jong. Lijken ze op elkaar? Of is het totaal... Ze lijken natuurlijk niet op elkaar. Nee, qua uiterlijk sowieso niet. Qua uiterlijk niet. Nee, maar ook qua voetbalvisie. Ook qua uitstraling niet. Het is overigens wel leuk om op het ogenblik te zien dat de Jong wordt omarmd door Nederland omdat hij zo normaal is. En dat duurt nu 10 weken hoor. En dan daarna zeggen ze, dan heb je hem weer op een gegeven moment met zijn methode. Maar dat vinden we dus allemaal erg aardig. Hè? Het hele Nederland. Oh, die de Jong, dat is zo leuk. Ja. En Johan Derksen vanavond weer van, ja, maar dat is een fijne man om mee om te gaan. Die zegt tenminste zo en zo en zo. Ja, er is dus duidelijk een verschil in reactie. Maar dat duurt geen 10 weken, denk ik hoor. Nee, dat staat nou eens een keer op. Nee, dat niet op, denk ik. Nee, dat blijft zo. Hij is gewoon echt. Dus, ja, dat ontken ik niet. Nee. Alleen, je krijgt
een weerkerend effect op de kijker ook. En die denkt dan van, ja, dat weten we nou wel. Dat die, Maar Michiel Hemmers zat hier een aantal weken geleden. En die zei, ik ken eigenlijk geen trainer, dit heb ik nog nooit meegemaakt. Een trainer die zo populair is bij de eigen aanhang. Nou, dat wil ik wel geloven. Ja, hij was ook wel erg populair. Zelfs bij Feyenoord. Bij Feyenoord. Nou, daarom. Nee, maar kijk, wat Theo een beetje probeert aan te geven, is dat op een gegeven moment treedt er een bepaalde gewenning op. En op een gegeven moment gaan mensen ook dingen verwachten. En dan is het ook de kunst, zeker als het slechter gaat, om jezelf te blijven. En het is natuurlijk eigenlijk al een aanklacht tegen het hele betaalde voetbalwereldje. Ja, dat mensen die zichzelf zijn en zichzelf voor de tv-camera zo presenteren, dat op dit moment als apart wordt beschouwd. Hè? Dat ze dat eigenlijk mooi vinden. En dat betekent dus dat er heel veel onechte mensen zijn. Ja. Dat zou de conclusie wezen kunnen. Nou, daarom zeg ik maar kijk, het valt wel op dat heel vaak trainers, Hans Westerhof was het, Foppe de Haan was het. Doos Selwek. Ik ben het. Nu Henk de Jong weer. Dus het zijn toch schijnbaar dan de mensen met een wat noordelijke inslag. Ja. Dat mag dat zo wezen. Jongens, even wat oors. Ja, als jij het zegt, Theo, dan denk ik wel, ja. Nee, dat ben ik volledig met je. Je moet hier zijn eigenlijk. Je moet eigenlijk hier zijn. Het gaat er toch ook om of je goed presteert. Als je goed presteert, ben je geliefd. Ja. Ja, maar het gaat niet om geliefd zijn. Het gaat om dat je jezelf bent in voorspoed en tegenspoed. Ja. Dat je niet in één keer dat je een rol gaat spelen. Er zijn natuurlijk genoeg mensen die op een gegeven moment alleen maar clichés uitbraken en zeggen wat anderen willen horen. In plaats van dat je gewoon jezelf bent. Henk is Henk. En zo is Henk. Ik ken hem al van Sios, zo was hij ook in Sios. Ja, we hebben even een onderwerp, jongens. Want hoe liep het de derby bij de voetballers van GFC in Grauw? Ze zitten hier alweer in de studio. Want we hebben dus correct dat er 2 kampen binnen. Maar hoe werkt het dan terug bij de training? Ik denk dat het ook leuk is vandaag om in het kader van het derby, dat we met z'n allen, en je ziet eigenlijk wel, ja, ze hebben meer spelers nodig in Heerenveen dan wij. We zijn met een 100-tal, maakt niet uit, want dat is voor ons niet zo'n probleem. Om die strijd aan te gaan vanavond. En dat doen we straks ook in ieder geval in onze partijvorm. Cambuur wint. Dan ben je hem dus jagen. Nee, maar ik heb net ontsnijn. Maar dan wist je wel dat ik de volgende dag zei naar die tak kom. Ja, dat is een ding wat zeker is. Daar is niet begin wat moeite bij lopen, maar dat is altijd zo. Een wennenwest. Ja, was ongeveer precies hetzelfde. Ja. Maar wel mooi een heel moeilijke zicht. Maar dat doen we wel altijd. Ja, gooi hem dan. Gooi in. Ah, is keurige goal. Kom maar, Yannick. André, is nou 1-0 voor Heerenveen? Ja. Goed opgelet, Pieter. Het doet nu al pijn. Nee. Sorry, Pieter. André, hoe is het met de Cambuur-Heerenveen rivaliteit in het team? Ja, soms wel heel erg leuk hoor. Ik bedoel, ik ben zelf ook Cambuurman en ik heb nog wel eens van die momenten dat ik dan eens even terugkijk naar zo'n zaterdagavond als ik zelf geweest ben. Wil ik dat nog wel eens even overbrengen van, nou jongens, er zit strijd in. Maar ja, dat vinden ze bij Heerenveen natuurlijk hetzelfde. Hè? En trainen niet te veel over Cambuur hebben, dat is helemaal niet goed. En dus, maar aan de andere kant, gezonde spanning. Is het 2-1, Pieter? Oké, ik heb het niet gezien, maar ik geloof je graag, Pieter. Oh, jammer. Scoren! Ja, top man. Pieter, het is 2-2 hè? Goed zo, Pieter. Hij laat het Cambuur op de keer hier. Oké, gefeliciteerd jongens. Pieter, gefeliciteerd man. Zondag is het andersom jongen, dat weet ik zeker. Cambuur Heerenveen schouder aan schouder. Theo, ja, u heeft verslag gedaan van verschillende WK-finales, verschillende EK-finales. Maar wat is nou de mooiste derby waar u ooit het commentaar van heeft gegeven? Deze vraag zag ik niet aankomen eigenlijk. Ik heb... Nee, bij derbies denk je toch echt aan Engeland eigenlijk in eerste instantie. Manchester tegen City tegen United. Ja, en Liverpool natuurlijk. Ja. Liverpool, Everton, dat zijn wel echt... En, oh wacht even, ik heb hem.
Schotland. Schotland? Ja, Celtic toen Rangers? Glasgow Rangers daar in de top speelde en Celtic dus nog. Ja, dat waren aparte dingen. Daar gingen toeschouwers toch ook niet vriendelijk met elkaar om eigenlijk. Nee. Dat werd ook gescheiden gehouden. En maar dat is een strijd op leven en dood eigenlijk. Trouwens, dat hebben voetballers wel meegemaakt. Numan ging daar naartoe met het verkeerde shirt, geloof ik, of zoiets op een gegeven moment. Toen hij gepresenteerd werd. En En de groene polo aan. Ja. En de groene polo aan? Had Numan? Ja. Dat werd hem niet in dank afgenomen? Dat werd hem niet in dank afgenomen. En Van Hooijdonk heeft er ook een foutje gemaakt. Maar Van Hooijdonk heeft wel heel snel begrepen dat hij voor Celtic was. En is een belangrijk figuur voor Celtic geweest. Dus als je het over een derby hebt, dan zeg ik Glasgow. Ja. Maar je hebt natuurlijk heel veel derby's. Hè? Je hebt de AC tegen Inter, je hebt de Coloport derby, Schalke, Dortmund. Hoe hoog staat dan deze derby op die lijst? Hij staat hoog. Alleen, ik denk wel, ik zit nou steeds ook naar jou te kijken. Bij spelers ligt dat natuurlijk op het ogenblik toch wel anders. Dit zijn spelers die komen op een gegeven moment, of bij Cambuur of bij Heerenveen. Maar die hebben niet die opgroeiperiode gekend, dat ze ook echt begrepen dat een strijd op leven en dood meer of meer zou zijn. Dus die kijken daar in het veld, denk ik, als speler toch wel weer wat anders naar. Jij zegt van tevoren, nu word ik aangesproken. Ja. Dus je wordt meegenomen in dat effect. Maar jij bent geen Heerenveener van oorsprong van kinds af aan. Nee, klopt. Met Rotterdammer. Ja, nee, kijk, zeg maar, je kan je nooit voelen zoals de supporter zich voelt die al 30, 40 jaar op de tribune zit en al zeg maar die haat aan Cambuur heeft of zo, zeg maar. Of daar kan je niet in inleven. Alleen, je merkt wel door de buitenwacht, maar ook doordat je vorig jaar zelf hebt gespeeld, hoe belangrijk de wedstrijd is en hoeveel er op het spel staat. Maar wat dacht jij? Want jullie kwamen vorig jaar, dan was het de eerste keer voor jou ook, de Friese derby. En dan in het eigen stadion, het Abelense stadion, je zit in de catacomben en dan kom je naar voren. Je gaat het veld op en dan? Want ja, je ziet natuurlijk de aanhang van Cambuur met allemaal Nederlandse vlaggen. Ja, nee, ik had de sfeer nog niet zo meegemaakt in het Abelenstraat. Dus je verwacht dat wedstrijden tegen de grote clubs zijn, tegen Ajax en Feyenoord en PSV. Was het anders? Ja, er zat veel meer lading op. Er waren grootste spandoeken gemaakt. De Cambuur supporters die kwamen boven het Friese volkslied uit, zeg maar. Ja, er was... Je voelde zeg maar, in het stadion ook een bepaalde spanning bij de mensen. Van laat het alsjeblieft goed gaan. Zeg maar, en dat straalde over op jullie? Ja, wij wilden daar ontzettend graag de mensen blij maken. En elke wedstrijd wil je winnen, maar die nog extra meer dan misschien voor de supporters. En dan is het ook zo'n wedstrijd wel heel beladen. En, Zullen we even kijken wat de andere spelers ervan vinden? Of het echt leeft binnen de spelersgroep, zowel bij Cambuur als bij Heerenveen? Als je kijkt hoe de supporters hier naartoe leven, dan geldt dat voor ons ook, ja. Ja, hoe merk jij dat? Gewoon de spanning die ik bij mezelf heb bij deze wedstrijd. En dat hebben meer jongens ook wel, denk ik. Ja, die wedstrijd, zo net als vorig jaar, je komt dat veld al op en dan krijg je al een boost naar binnen. Zo van, jongens, nu moet het echt gebeuren. En dat is fantastisch dat zoveel mensen meegaan daar naartoe. En ook logisch natuurlijk. Maar daar krijgen wij gewoon een fantastisch gevoel van. Ja, zei Leonard Nienhuis. Jan, du bent supporter van Cambuur, ik heb het al vertellen. Du bent ook trainer. Kies die gevoelens wel echt goed skieren tijdens de wedstrijd? Ja, dat is wel te hopen. Want anders krijg je rare dingen dus, in de wedstrijd. En rode kaart, dat soort dingen moet je niet hebben. Dus je moet wel op een gezonde manier met die spanning omgaan. Maar je hebt wel extra adrenaline. En helemaal als Friese jongen, als je dan zo'n derby mag spelen natuurlijk. Het is toch iets anders. Ik heb ook wel bij Zwolle gespeeld en dan speel je tegen Go Ahead Eagles. Dat was ook een derby. Fantastisch. Alleen dat voelt toch anders als je echt een clubman bent. Ja, want daar is ook wel eens Gert-Jan voetballen, de Friese derby. Ja, een mooie herinnering aan. Mooie herinnering? Eerst even Sjen, dan vertellen? Eerst even Sjen? Nee, grapje. Joggetje trein, joggelig. Ja. Zwart-wit beelden. Ja. Meijer, prachtig doelpunt. 2-1 voor Cambuur. 36e minuut is het raak, 40e minuut is het raak. Ja, Theo, met uw commentaar, dat wist u zelf niet meer. Nee, dat wist ik niet. Ja. Maar jij gaat je hoeft te vastzetten. Ja, ik viel toen in en we stonden 1 achter, weet ik nog wel. Ik heb die beelden al een keer wat teruggezien later. En we speelden toen met Henny Meijer, Jack de Gier en ik op dat moment in het veld. Het waren 3 centerspits. Ik kom ook op een positie uit waar ik natuurlijk nooit moet komen. En Gert-Jan was toevallig die ik daar op snelheid voorbij ging.
Dus dat was een heerlijk gevoel. Maar dat was inderdaad de voorzet op de 2-1 overwinning daar. En die emoties van doel, ben je nog altijd vergelijkbaar met nou? Nee, totaal niet. Nee? Vind ik niet. Kijk, mijn eerste Heerenveen Cambuur of Cambuur Heerenveen, dat was in de begin jaren 80. En toen had je nog met name H3 toen het roer omgegooid naar veel meer een regionaal getinte elftal. Met jongens als Marten Diek en Lubbe van Diek en ook allemaal Friese namen. En Marten Diek en Cor Elzinga, de Koppertijk, allemaal dat soort jongens. Dus dat waren echt jongens die hier opgegroeid waren uit Lemmer, uit Houdingenhagen, uit Oerenterp. Ja, die jongens die zijn opgegroeid of met Heerenveen of met Cambuur. En toen was Cambuur eigenlijk ook al een ploeg die meer investeerde, die hadden meer geld. Hadden soms zelfs Engelsen op, hè? En die King, Len, Cantello en dat soort jongens. Payne, ja. En wij waren dus eigenlijk het kleine clubje uit Heerenveen. En dit was de grote broer uit Leeuwarden. En dat ging er heet om in die begintijd. Toen werd de aversie misschien toen nog wel grutter. Ja, maar toen had je ook elftallen die veel langer in dezelfde samenstelling speelden. Ik heb natuurlijk 8 jaar lang met Maarten de Jong gespeeld. Ja. En tegenwoordig is het heel veel vluchtiger. Maarten die zal straks ook zeggen na 2-3 jaar Heerenveen, ik ben wel toe aan de volgende stap misschien. Ja. En dan gaat hij weer. En toen de tijd liep je gewoon 7, 8 jaar lang. Bosman en rest was naam en tijd. Dus iedere keer de Riemen deed er een tientje en 100 gulden bij. En dan moest je blijven, want dan moest je eerst 2 jaar terug naar de amateurs. Hè. We lagen vast. Hè. Dus dat gaf ook veel meer vriendschap, kameraadschap. En dan met elkaar zweep je dat sfeertje op in zo'n derby. Ja, mooie verhalen. Jongens, we gaan eerst even naar de makkelijkste quiz van de Nederlandse televisie. Het spelerspaspoort van deze weekend. De vraag is simpel, het antwoord ek. Waar bin dit? Is het A, Deli Sinkgraven mooi Dejan Meijer? Of denk je het is B, het is Deli Sinkgraven mooi Damiano Schet? Of denk je het is C, het is Deli Sinkgraven mooi Deli Sinkgraven? Ja jongens, dit is volgens mij te makkelijk, Jer. Mail je antwoord van waantje naar bient@omroepfriesland.nl. Hartstikke idee! Ja, en de winnaar die kan dit shirt winnen, maar alle handtekenings van Cambuur. Ik denk dat we vooral een heel soort issues krijgen uit Ljouwert, denk ik. Jongens, en de winnaar van Vliendieken, die won 2 kaartjes van Takkum Snijn, van Heerenveen in Cambuur. En die zit nou onder in beeld. Of het hij al west? Ik denk dat hij al west heeft. Jongens, nog even een heel kort rondje. Wat wordt het? Snijn? 2-2. Ja. 2-2. Jan? 1-3. 1-3. Gert-Jan? Ik hoop 3-2, maar het kan net zo makkelijk 2-3 zijn. Oké. Marten? 2-1. 2-1. Nou jongens, verschillend. Takkum Snijn, dan weten we het. Jelwe en dan ben je de wedstrijd. Onsa 4. Manje, dan ben wij er weer. Maar Bient, van nou nog een heel goed weekend. Dag. Het was 3-0 voor ons. En Marco die scoort er 3. Hattrick. Ja. Nou, dat dacht ik niet. Cambuur gaat met 3-1, 1-3 het Heerenveenstadion uit. Dankjewel. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.